Nou, laten we even de ronde gaan. Aan mijn kant hier. Wie ben jij? Ik ben John, zeg maar Johnny, hè? Johnny van Dijk. Oké, Johnny. Johnny, wat leuk dat je hier bent. Wat heb je voor kleren aan eigenlijk? Waar kom je vandaan? Nou, ja, ik heb wel even schoon aangedaan, maar ik ben altijd bezig met klusjes. En dus gemakkelijk om het altijd aan te hebben. Dan is geen ene klus een verrassing, weet je wel. Dus je komt eigenlijk van je werk af meteen? Nee, mijn werk is sleuvengraver. Oh, sleuvengraver doe je? Ja. Oké. Nou, dat is best wel zwaar werk, denk ik, toch? Ja, dat afhankelijk van wat ik moet doen. Of op het kraantje of met de schep. Ja. En naast jou, wie zit daar? Ja, bonjour, ik ben Jean-Claude... Het is echt een overval. Ja? Ik ben Jean-Claude Dulafromage. Oh. Ik kom uit Parijs, maar ik woon nu 4 jaar in Sittard. En het bevalt mij zeer. Wat een sexy accent heb jij. Ja, dat vind ik wel een beetje grensoverschrijdend, zoals ze dat hier in Nederland zeggen. Ja, Maar is je dat snel? Ja, maar wat fijn dat je hier bent. Ja, dankjewel. Merci. Ja, en dan tegenover jou zit... Ja, nou, ik wil eerst wel even aangeven. Normaal wordt de dames aan tafel als eerste. Oh, ja. voorgesteld. Ja, je hebt gelijk. Ja, goed. Maar goed, Ja. hè? Laten we dat maar eventjes parkeren. Ja, excuses bij Ik ben deze. Esmeralda van Offerhozen van voor en achter. Oh, oké. En waar kom jij vandaan? Uit Wassenaar. Uit Wassenaar. Ja, enig hè? Ja, dat is zeker. Maar hoe komt u dan terecht hier in Sittard? Ja, nou ja, luister, ik ben een vrouw van de wereld. Ik dacht, ik ga eens even een bezoekje brengen aan dat Sittard, of Zittert, hè? Sittard, ja. Ja. Oké, wat leuk. Ja. Nou, Ja. Donique, Ja, ik gaat moet het een beetje gewoon met je? huilen. Oh, meisje, je begint nou al met huilen. Ja. Och, Ja. Ja, het is echt... Mijn ogen tranen. Ja. Het is echt ontroerend. Hey, maar jullie zitten natuurlijk hier. Jullie hebben jullie ook opgegeven, hè? Mijn oproep. Hè? Jullie zijn single. Hoe lang ben je single, Johnny? Nou, ik heb niet mezelf opgegeven, dat heeft mijn dochter gedaan. Oh, Want ik woon nu al 5 jaar bij haar in en dan denkt ze me wel kwijt te raken. Want ik ben een jaar of 5 geleden gescheiden. Ik heb meegedaan aan het programma Help Mijn Man is Klusser. oh, echt waar? Ja, en daar is het dus helemaal misgegaan. Ja. Dus, Oké, en wat heb je dan niet af kunnen maken in het huis? Nou, mijn vrouw heb ik niet kunnen afmaken, maar dat is een ander verhaal. Nou nee, goed, het programma gaat spitten en zoeken. En ja, toen bleek dat ik wel meerdere klusjes had bij andere dames ook. En ja, goed. Ik zou zeggen, ga naar de volgende kandidaat. Lijkt me wel verstandig. Ja, nou, oké, Jean-Claude. Ja, ik ben echt een man van de literatuur. En mijn oma zei altijd, in is geen, als ik een koekje mocht pakken. Maar ik probeerde dat ook bij de dames en mijn vriendin was het daar niet mee eens. Dus ik ben nu 4 jaar voor de veiligheid in Nederland gaan wonen en ik zoek hier mijn Mona Lisa. Oh, dus je zit hier meer voor je eigen veiligheid. Nee, het is natuurlijk ook voor de cultuur, maar ook natuurlijk voor de... in een nieuwe vijver vissen is nooit gevaarlijk. Oké. Ik hoop wel dat je een goede hengel hebt. Dat kan ik je verzekeren. Jeetje. Oh, wauw. Ja, Esmeralda. Informatie. Wat zoek jij in een man? Of vrouw? nee. Oh, nee, ja. Goed. Oh, zeg. Ja. Mijn man, Weile Gerarders van Offerhoven, is al 4 jaar overleden. Oh, Ja. ja. Dus ik ben weduwe. Mhm. En ik dacht, nou, het is wel weer eens tijd voor een leuke man in mijn leven met een flinke bos haar. Ja, Bos haar Ja, op zijn hoofd, of wat? Wow. ja, op zijn hoofd. En een beetje hoog in de ranglijst. Oh, Een beetje ook zo'n goeie angel. en welke ranglijst heb je het dan over? De quote. Oh, de quote. Wat is... Ja, weet je wat de quote is? Daar staan de rijkste mensen in. Oh, Ja, top 50 of zo, top 100, hè? Ja. Ik date alleen op stand, hè? Dat snap ik. Laten we wel wezen. Ja, ja, je bent natuurlijk Esmeralda, toch? ja. Precies. Jean-Claude, ben jij romantisch? Ik ben zeer romantisch. Ja? Ik hou van een lekker wijntje op de bank. Of in de stad, of bij het ontbijt, of bij het avondeten. Bij de lunch kan ook altijd. Mhm. Of eigenlijk ook tussen de maaltijden door. Ik hou van wijn. Eigenlijk altijd. Oké, nou, dan zal ik even Lin vragen. Lin, hoor je mij? Ja, ik denk dat ze nog wel wat champagne lusten hier. Oh, champie! Ja. Nou, daar ben ik gek op. Ja? Ja, maar moet je wel teleurstellen. Er zit geen alcohol in. Wat? Dus, ja. Ah, oui? Is, Waarom zit ik hier dan? is kinderchampagne. Ach, Ja, sorry, dat kunnen we echt niet, dat kunnen we niet doen. Maar Nou, ik jij deed niet maakt- met kinderen.
Wat blieft wat? Ik deed niet met kinderen. Nee, maar wel champagne. Ah, op die fiets. Nou, je maakt ons blij met een dode mus eigenlijk, hè? Oh, Ja, je bent voor status, ik snap het, maar het is wat het is. ja, het is Het even is niet wat anders. het is, hè? We Pas houden me het wel weer feestelijk, hè? aan, hè? Ja. Weer? Is het altijd zo? Dan. Nou, is ook helemaal niet erg. Oh, oké. Dan- Johnny, wat is jouw grootste blunder in de liefde? Merci. Welke John? Hier, Oh, Johnny. die Johnny. Dan is Johnny. Jan Paul. Oh ja, sorry. Ik ben Johnny. Jean-Claude. Oh ja, Jan Kloot, sorry. Nee, goed. Ja, ik ben Johnny. Wat is mijn grootste blunder? Ik denk wel mijn ex dus. Dat, Is dat je grootste blunder, je ex? Of de klusjes die je gedaan hebt. nou ja, goed. Je voormalig huis. Die klusjes waren kleine klusjes. Dat was snel gefixt, weet je wel. Kleine Klusjes in huis, bedoel je toch? Jullie hebben hele andere gesprekken als ik in gedachten heb ik al in de gaten. Nee, maar de grootste klus was mijn vrouw. En ja, goed, op een gegeven moment, ik heb er alles aan gedaan, maar het was toch niet tevreden te stellen. Dus ja, dan heb ik zoiets, dan heb ik geblunderd, weet je. Heb ik gefaald. Dan Ja. voel ik me niet meer echt man. Ja. Oh, bubbeltjes. Ik kan me Ja. wel goed voorstellen, ja. Nou, ik zou het toch even Drink proosten. maar Ja. even een Deze- slokje. Ik ben wel heel slecht tegen koolzuur, dus ik doe dat even eruit roeren als jullie het niet erg vinden. Wat doe jij? Oké. Ja, als je te veel koolzuur drinkt, ga ik boeren en dan is het niet gezellig hier. Esmeralda, ben jij meer een doener of een denker? Nou, ik ben van alle markten thuis. Ja? Ja. En jij, Jean-Claude? Ik ben echt een doener. Ik doe namelijk heel vaak denken. Dus dan zeg ik mezelf toch echt als een doener. Als dat de vraag was. Wat vind jij aantrekkelijk aan een persoon? Ik vind het aantrekkelijk als een vrouw goed gekleed is. Ik hou van ketting met parel. Ik vind een... Nou, wat toevallig. Kijk eens naast je. Dat Het is toch niet normaal? Alsof zeker het niet zo normaal. is uitgekozen, zeg. Alsof Ja, we maar bij elkaar wacht, gematcht zijn. Ze zoekt wel naar een hoge status, dus heb je die? Maar ik kom uit Parijs. Uit Ja, een dat moet pittoresk wel zo dorpje. zijn dan, Oh, toch? Parijs. Oh, en ik kan ook een aardig woordje Frans, hoor. Bonjour. En hoe hoog sta jij dan in die Quatsch 500? Ja, ik ben er heel groot fan van. Ja, zeker. Maar Maar heb je- ik sta er zelf niet meer in. Nee. Niet meer? Ik heb ooit op de achterkant gestaan bij de samenwerking. Ik ben printerbedrijf. Oh, dat is wel een hoge rang in het En printbedrijf. zonder mij was het er nooit geweest. Maar Esmeralda, Oh, dat snap ja ik. goed, het is natuurlijk wel een leeftijdsverschil, hè? Maar zou het kunnen matchen, denk je? Ach ja, nou, leeftijd is ook maar een getal, zeg ik dan altijd maar. Hè? Ja, dat klopt. En ja, weet je, elke avond alleen op die sofa, dat is natuurlijk ook niks. Dus misschien dat Jean-Claude denkt, nou, Ja, want Jean-Claude, hoe oud ben jij? Ik ben nu 44, dus ik weet niet waar Je het- maakt een grapje. Ben je 44? nou geweldig. Nee, ik ben Dat eigenlijk... komt goed uit dan, Esmeralda. Welke huidverjonging en alles gebruik jij dan? Ja, ik doe wel eens... ga ik naar het bos, haal ik een slak van de Oh, bladje jeetje. en die leg ik dan op mijn gezicht. Nou nee, dat is wel... Escargot, escargot. Escargot, en ze... bah. Nou, dat... Oui. Oui. En Esmeralda, zou je verhuizen voor de liefde? Want je moet nou een sitter, maar zou jij dan... Ja. Nou, dat ligt er natuurlijk helemaal aan waarheen, hè. Kijk, als het een mooi groot huis mag zijn, een villa, ergens in een prachtige omgeving, ja, dan zeg ik geen nee. Oké. Ja. Johnny, ik heb nog een vraag voor jou. Ja. Hoe ziet jouw perfecte date eruit? Niet te lang tafelen en snel in bed. Johnny, Ja, wanneer haak jij af bij iemand? Als er niks te ja, kussen dan laat ik het zo stellen. Als ze toch een beetje uit de bek beginnen te stinken, dan ben ik er toch wel klaar mee. Ja. Dan ik hou wel van een beetje frisse adem, ja. Geen knoflook dus. Nee, dat vind ik lekker. Oh, dat vind je lekker. En vis? Nee, dat hoort op een andere plek thuis. En Jean-Claude, ben jij iemand van vaste patronen of ben je iemand van de spontaniteit? Ik vind dat spontaniteit kan ook een vast patroon hebben. Je kan ook zeggen, ik ben heel vaak spontaan, maar dan is het nog steeds spontaan. Maar als ik echt een onderscheid zou moeten maken,
dan zou ik toch wel gaan voor de vaste patronen. Oké. Maar je bent dus eigenlijk spontaan in jouw ogen als je spontaan zegt eigenlijk. Dus Ja. eigenlijk niks. Oké. Maar daar kom ik weer terug op mijn hobby literatuur. Ik vind het altijd mooi om met woorden te spelen. En vooral als ik niet helemaal weet hoe ik ze moet interpreteren. Want ik ben vrij nieuw met het Nederlands. Dus Snap ik probeer er gewoon iets slims van te Je maken. spreekt best goed Nederlands eigenlijk. Ah, Ja, merci. absoluut. Ja, vind ik echt. Nou, maar met Dankjewel. zo'n accent, wat maakt het nou uit wat hij zegt? Ja. Och, daar gaat de champie, jongens. Nou, Dat is niet zo net, hè, mevrouw. Dat was nou niet echt damesachtig, hè? Lynn, hebben we een Helemaal van de doekje? Er is... ja, er wordt een doekje gehaald, ja. Ja. Oh, Nou, ik ben het nee. toch ook allemaal niet gewend, jongens. Oh, je kleren ook. Oh, Nee, wat is het voor jullie de eerste Zo keer dat blij. jullie in zo'n radio en tv zo zitten? Oh, Nens, kom even bijspringen. Goed zo. Dankjewel. Dank u. Het staat wel op film, maar dat maakt niet uit. Ja, voor mij de eerste keer. Ja? Ik, En Johnny, voor jou? Eerste keer? Ja, ik doe dit niet Nou ja, vandaag. je bent natuurlijk wel in dat programma geweest. Ja, maar, Mijn man is klusser, ja. maar ja, maar dat was tv, hè? ja. Ja. Ja, oké, ja. Ja. En Esmeralda, jij bij jou als in een show geweest? Nee, ik ben helemaal van de kaart ineens. Nou, nee, dit is de eerste keer. Ja, vandaar ook dat er hier van alles Ja. gebeurt, natuurlijk. Je bent een beetje zenuwachtig ook, zei je. Ja, ik vind ja, het ja. wel spannend. Ze wordt Ja. helemaal nat van Maar jou, goed, Jan-Claude. het is niet de eerste. Nee, oh. Dat is niet de eerste, hè? Nou, dat is Oké. goed. Ordinair. Ja, echt hè. Ja, dat is... Ja. Ja, zie jij hier een match? Ik denk Nou, dat in ieder geval niet aan die kant, want nee, al die uitspraken, ik vind het zo ordinair. Ja, Ja. de mannenwereld, hè? De echte mannenwereld, krijg je dat. Of de Nou, echte vrouwenwereld. Michel denkt het, hij zegt het. Je weet hoe het gaat. Oké. Even kijken, wanneer was de laatste relatie voor jou, zei je? Mijn laatste relatie is voordat ik naar Nederland kwam. Dus dat is ongeveer 4,5 jaar geleden. Dat was vrij kort, maar krachtig. Maar het was goed. Het was goed. Ja, waar is Ja. het stuk opgelopen? Het is stuk gelopen op het feit dat zij niet zo van kunst hield, zoals ik dat deed. En dat, dan is het gewoon niet voor mij het perfecte plaatje. Oké. Dus dat, Ja. En Esmeralda, jouw man is 4 jaar geleden overleden, zei je? Ja. Heb je sindsdien nog gedate of Inderdaad. nog iemand als vriend? Nou wel? ja, ze staan natuurlijk voor me in de rij, dat begrijpt u wel. Maar ja, luister, ik wil gewoon een man, ja, met een beetje actie. Lekker naar de golf, polo aan en gaan met die banaan. Lekker naar musea. Ja, waar vind je dat tegenwoordig Hier nog, tegenover misschien? Die heeft wel actie of niet? Nou, welke van de twee? Ja, kies maar. Nou, ik ga voor het accent. Als ik dan toch moet kiezen. Is wel ja, is best wel mooi, charmant hè? Charmant. Ja. Johnny, hoe belangrijk is cultuur voor jou? Ja, heel belangrijk, hè. Ik heb in de Louvre ben ik geweest en ja, dan heb ik al die naaktportretten allemaal bekeken. Ja, dat vond ik wel geweldig, ja. Ja? Ja, dat vond ik wel een stukje prettige cultuur. Oké, wat Ja. vond jij? Jij bent natuurlijk ook vaak geweest, of niet? Maar het Louvre ben ik vaak geweest, jazeker. Wat vind je het mooiste schilderij daar? Ik vind het mooiste schilderij, denk ik, die ene van Verf. Dat is die Le Mona Lisa. Ja, ja. Het is een prachtig schilderij met echt complexe lagen. Mhm. En dat is ook wel wat ik in een vrouw zoek. Dus ja. Die ene van Verf, die ken ik niet. Jij? Ja, ik wel hoor. Nou, ze zeggen altijd dat ik erg op de Mona Lisa lijk met mijn smile. Ja, ook naar het vragen, Zijn Jean-Claude. die mensen blind? Nou, het onbeleefd nou toch weer. Esmeralda, wat is voor jou belangrijker? Passie of stabiliteit in de relatie? Nou, moet u luisteren. Kijk, iemand moet natuurlijk wel iets meebrengen. Ik bedoel, ik ga niet met een of andere arme sloebert natuurlijk. Hè? En de passie, ja. Kijk, we houden allemaal wel van een beetje sexy time. Hè? Never a dull moment. Oké. En Jean-Claude, zou jij ook weer teruggaan naar Parijs? Ik zou wel terug willen gaan. Maar ik ben, voordat ik naar Nederland kwam, probeerde ik nog een extra accentje te maken bij een casino. En daar word ik nu gevolgd.
Dus ik weet niet in welke wijk ik veilig kan wonen. Maar ik zou wel teruggaan om de Eiffeltoren weer eens een keer te zien en mijn cultuur toch wel terug te snuiven. Mhm. Oké, ja. En Johnny, ik stel me even voor, waar woon jij nou precies? Nou, ik woon al de nodige tijd in Limburg. Je hoort wel, ik heb een klein beetje accent. Want ik kom in Rotterdam geboren, dat wel. Ah, oké. Maar ja, goed, mijn ouders zijn hier naartoe verhuisd. En ja, ik woon hier al een hele tijd. Dus ik kan nog kan het plat, weet je wel. Dus, ja, Oh ja, echt? Ja, hoor je Ja? toch? Ik praat nou toch Limburgs. God. Ik kan het plat en wens je Oh, me ik kan versteest, plat. ja, ik wens je me versteest, dan kan ik plat tegen jou. Ja, dat is Ja, meer, die, meer ja, Duits, ja, moet ik zeggen, ja. maar goed. Ja, oké. Oké. Maar Johnny, je bent een klusser, maar hoe ziet jouw huis er nu uit? Is alles af? Nee. Oh, maar dat, Ja. ja, dan kun je toch niet iemand mee naar je huis nemen, hè, als je... De slaapkamer is helemaal in orde. Daar is niks mis mee. Die heeft hij als eerste Dat gedaan. is, ja, Dat Toch? is ook wel het belangrijkste, dat vertelde je net ook. ja, dat is... Ja, ja. Ja, ik snap het. Ja. Ja. Wat doe jij als je iemand leuk vindt? Dan neem ik haar mee om haar te trakteren op wat lekkers te eten of te drinken, want van drinken houd ik zeer. En dan maken wij het heel gezellig en dan kijk ik eens wat ik in petto heb. Oké, In pet, toe. ja. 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 En Esmeralda, kun jij goed alleen zijn? Ja, zeker. Ja, zeker. Al heb ik natuurlijk heel veel vriendinnen. Hè? Lekker aan de champie, lekker borrelen. Maar ik kan ook heel goed alleen zijn. Ja, wat doe je dan meestal? Oh, nou, dan pak ik lekker het helikoptertje, laat ik me vliegen naar een paar musea. Ja, zo. Je hebt een helikopter voor jezelf. Ja, natuurlijk. Jeetje. meisje. Hè? Ja. Dat is, die staat hierboven ook, hè, toch? Jij staat echt hoog in de rang. Hoog. Nou ja. Heel hoog. Hè? In de lucht. En Johnny, wat is jouw grootste valkuil? Jeetje. Dat ik... ja, ik heb een beetje ADHD en dan ben ik ook heel snel afgeleid. Dus ik vind haar dan heel leuk. En oh, mee ben ik alweer bij de volgende, weet je wel. Dat is wel mijn grootste valkuil, ja. Ja, ja. En Jean-Claude, die van jou? Mijn grootste valkuil is, ik was laatst gaan wandelen in het bos en ik was niet op het letten en toen, en toen struikelde ik. Dat was wel een valkuil voor mij. Oh. Ja. Ja, Oké, ja, ik ben soms een beetje sprakeloos. Niet? Jij dan ik? Nou, en wij allemaal met u, hoor. Ja, meneer Van maar ik Dijk. vind het wel superleuk dat jullie hier zijn. We gaan naar de volgende vraag. Danique, heb jij nog vragen? Of zal ik ze gewoon stellen? Wat is je hobby, Ja, dat is een goeie. Mijn Johnny hobby... van Dijk? ja, Nee, Dijk. Dijk. Oh, Dijk. Nee, sorry. gewoon Hij is geen Dijk. familie Wat van een mij. dijk, John. Nee, geen familie van. Gewoon Johnny, Je bent Johnny van geen Dijk. dijk dan. Nee, hij is Ja. geen familie Ik van ben een Dijk. dijk van een kerel, dat wel, ja. Oh, Dus, Ja, dan. maar... Kijk, van een kerel. ja, echt wel. Ja, mijn hobby is kleien. Oh, ik dacht dijken bouwen, maar dat doe je niet. Kleien, Nee, nee. wat klei je dan? Ja, eigenlijk nooit iets echt bijzonders, maar gewoon dat knijpen in die massa. Dat is zo... Ja, het heeft wel iets. Bedoel je ik moet potten een bakken of Ja, zo? potten bakken en zo. Oh. Je hebt die film ooit eens gezien met het spook. Ja, Patrick Ghost. Swayze. Ja, die ja. En ja, dat vond ik zo... ja, en dat ben ik dan ook gaan doen, dus ik zit heel... Het is ook een mooie dame ook, hè, die vrouw. In die film. Ja, Demi Ja. Moore. Ja, echt ik wou wel. ook meer, ja, dat Ja. klopt. Ja. En jij, Demi Jean-Claude, Moore. wat is jouw hobby? Mijn hobby is het bewonderen van kunst. Dat vind ik toch wel echt heel erg mooi. En ook, ja, vooral heel veel ook eten en drinken. Dat vind ik altijd ook heel belangrijk. Ja? Ik Maar zei hoe ook, blijf je dan zo slank als je veel eet en drinkt? ja, ik ben echt een sporter. Ja? Als ik dan een vrouw tegenkom, dan ga ik daar ook echt wel diep op in, als ik dat zo kan zeggen. En dan wil ik daar ook alles voor geven. En dat is soms heel vermoeiend. Klinkt dat als een eventuele partner, Esmeralda, zo. Als je dat zo hoort. Ja, nou, het is nog een twijfelgevalletje. Het is Oké, nog een nou, we beetje gaan nog twijfel. even Dan moeten we door. eigenlijk tot het laatste aan. Ja, De we first gaan nog- dates, dan ja, gaan jullie nog ja, op de oké. club zitten. En We dan, gaan nog even doorgaan. ja, dan gaan we, Ja. jullie dan gaan we die vraag stellen, dus dat komt later nog. Esmeralda, ben jij romantisch aangelegd? Och, ik ben toch zo romantisch. Ja. Ja? Wat doe je dan? Kaarsjes aan, zo'n lekkere borrelplank laat ik dan maken. Ja, geweldig. Ja, Ja. en Johnny, jij?
Sorry, wat was de vraag? Ik was even niet aan het opletten. Ben jij romantisch? Staat het in het woordenboek? Ja. Ja, oké, dan moet ik het eerst opzoeken, want ik heb geen idee wat het is. Oh, ja, dat is wat zij net uitlegde. Hè? Een beetje... Ben jij iemand die zorgt voor rozen? Of schrijf je een kaart? Of ben jij van het, ik laat het in daden zien? Weet je wel, dat je... Nee, niet dat ik een weet. Ik ben kusje geen op de wang? tuinier. Ik ben geen Nee? tuinier. Nee, dat niet. Ik ben ook geen schrijver. Ik loop er gewoon op af en dan... Knuffel je gewoon? als ik of ze zo? heel leuk vind, dan begin ik een beetje te bazen en dan ben ik niet te verstaan. Dan ga je snel praten. Ook dat, heel snel. Ga je heel snel praten en dan ga je me niet meer verstaan. En dat gaat heel snel. Dan ben je snel, dan dan word buiten heel nerveus. adem. Ja, Dat is, jeetje. dan moet ik... Even voor mezelf- ademhalen, en- mediteren of zo. Ja, ik Ja. moet... Dus en dan is de romantiek meestal wel ver zoek. Dus Waar? ja. Toch? Misschien is er wel een partner die daar wel gewoon hartstikke blij mee is, toch? Nou, ik hoop het, hè. Dus dames, als jullie er zijn, hè, ik klus er lekker bij. Jong of oud? Ja, ik bedoel wel boven de leeftijdsgraad. Ik wou net zeggen, Dat is een beetje een rare ik vraag. wou het net al zeggen, niet te jong, hè. Eigenlijk gewoon Dus, vanaf een jaar of 30, ik 40. wil een beetje 50. boven de Borsato-grens. Ja, En, dat bedoel ik. Oh, sorry, dat mag je niet zeggen natuurlijk. Ah, ja. Nee, maar in ieder geval, nee. Ik zit wel aan de kanten van 30 jaar en iets ouder, ja. Tegen de 20 vind ik ook nog wel leuk, maar dat is meer om naar te kijken. Dat hou ik niet meer bij, hè. Nee. Maar goed, ja. dat- Esmeralda, wanneer kwam bij jou... wanneer was jij weer klaar voor de liefde? Oh, nou eigenlijk pas sinds kort, ja. Ja? Ja, ik was toch wel lang in de rouw natuurlijk. Hè. 40 jaar getrouwd geweest met mijn lieve man Gerardus. Hij was mijn alles. Dus ja, dat is dan toch wel even eenzaam en verdrietig. Ja. Maar ik zeg tegen mezelf, kom op S, pak jezelf bij elkaar en je gaat er gewoon weer voor. Ja, zeker. In Dat je doe je heel goed. helikopter. Zeker. Ja. Wat doe je als je iemand ziet waar je denkt van... hé, die is wel leuk. Wat doe je dan? Nou, dan ga ik eerst even op onderzoek uit. Want ja, het moet toch wel iemand zijn, toch een beetje van stand, hè? Mhm. Nou ja, dan maak ik gewoon een gezellig praatje. Waarom niet, hè? Jean-Claude, hoe doe jij dat? Ja, ik eigenlijk wilde precies hetzelfde zeggen. Als je iets wint, dan moet je dat zeggen. Dus dan stap je erop af. En het ergste wat je kan zeggen is nee. En ik heb niks te verliezen. Dus, Ja. Of Ja, een zo- no. Of een non, ja, dat kan ook. Het Een kan oui. ook een si worden. Dat Toch? is een andere taal. Oh, ja, oké. Wie? Oh, wie? Yes, wie? Ah. Eh. Oh ja, die wie, ja. Oh oui, merci. De Nintendo Wii. Johnny, wat maakt jou een goede partner Waarom ik een goede partner Ja? zou zijn? voor iemand? Ja, ik ben gewoon geweldig. Ja, maar waarin dan? Nou, sleuvengraven bijvoorbeeld, daar ben ik heel goed in. Er is geen sleuf die ik niet kan vullen, dat is allemaal prima. Dus, maar ik ben vooral heel open en eerlijk, dus ja, en ik denk dat dat mij een goede man maakt, ja. Ja, en jij, Esmeralda, wat maakt jou een goede partner? Nou ja, luister. Ik denk dat dat wel duidelijk is. Moet ik dat nog uitleggen? Ik ben een vrouw van de wereld. Ik heb alles meegemaakt. Ik ben gezellig. Ik ben een vrouw met humor. Ja, wat wil je nog meer? Ja. Je zegt je bent sleuvengraver. Ja. Maar je vult alle sleuven. Dat klinkt voor mij een beetje tegenstrijdig. Nee, je graaft die sleuf, dan gaat die hele worsten en die kabel, die pijp, die gaat er in die sleuf. En dan moet die sleuf weer dichtgemaakt worden natuurlijk, hè. Dan is er verbinding. En dan, dan is het overgaan naar de volgende sleuf. Ah, zo. Ja. Interessant. Interessant gesprek. Ja, dit. absoluut. En Ja. Johnny, ben jij ook trouw? Een trouw iemand? Ik vind van wel. Ja? Ja, kijk, er is voor mij een verschil tussen liefde en lust. En in de liefde ben ik heel trouw. En ik lust heel veel. Dus ja, en vrouwen denken daar soms anders over. Ja, dan heb je toch weer conflict, weet je wel. Ja, en voor je het weet heb je dat met die Me Too en zo. Ja, Toch? ik Ja, ook, ja. Ja, tegenwoordig. inderdaad. Ja. Jean-Claude, ben jij trouw? Ik ben heel erg trouw aan de woorden van mijn oma. In is geen. Dus ja, weet je, kijk, een knappe vrouw hebben is altijd fijn, maar een tweede is nooit gek. Ja. Maar als ze elkaar niet kennen, dan is er geen probleem.
Ja. Oké. Esmeralda, jij? Ik ben hartstikke trouw. Maar ja, laten we wel zijn. We hebben allemaal onze behoeftes, toch? Ja. Hè? Lusten en zo, Ja, hè, daar toch? kun je toch Ja, gewoon ja. afspraken over maken. Mhm. Hè? Jullie liggen hier op één lijn? Ja, ik, Nou, Dat gaat snel, ja. Ja. wat is je favoriete kleur, Esmeralda? Ik dacht dat je wat anders ging vragen. Wat dacht jij dan, nou, dat ga Esmeralda? ik hier niet vertellen. Oh, Een favoriete kleur? Nou, Ja. rood natuurlijk. Esmeralda, wat zoek je niet in een partner? Nou, ik zoek geen relatie in de zin van bij mij komen wonen. Lekker latte macchiato. Ja. Oké. Gewoon af en toe leuke dingen doen en ja. dus dat is ook jouw koffie in de ochtend, latte Ja, macchiato? latte Maar macchiato. alles latte macchiato. Ja, zeker. latte macchiato, latte relatie. Ja. Zo Het is is makkelijk onthouden zo. En jij, Jean-Claude? Ja, ik ben niet onzeker, maar het is me wel eens voorgekomen dat die van haar groter was dan die van mij. Dat zoek ik niet meer. Oh, Maar Ja, daar ben ik ook ik geweest. zoek gewoon een knappe vrouw met personaliteit en een gevoel voor humor. mhm. En jij, Johnny? Want ik zoek in een vrouw? Ja, nee, wat je niet zoekt in een partner. niet zoekt in een vrouw. Ja, ik zoek geen armoede. Ik zoek ook geen al te kleine borsten. Ja, waar ik echt een bloedhekel aan heb, is al die vrouwen in die broeken. Ik ben echt helemaal, ik smelt weg van een vrouw in die jurk. Mhm. Dus ja, Of een rokje of zo. dus Rokje, ja, jurk. ik zoek wel echt een vrouw in een vrouw. En niet te moderne en te feministisch, nee. Nee, oké. Nee. En wat is jouw guilty pleasure? Kan ik dat wel zeggen hier op de radio? Tuurlijk, hier kun je alles zeggen. Durf je dat? Kantklossen. Kantklossen. Oh, vertel. Ja, Oh. Dat is inderdaad wel een guilty pleasure. Wat vind je daar leuk aan? Stil. Nou ja, het is met dat touwtje zo en dan door die spijkertjes. En die spijkertjes heb ik dan zelf erin getikt, zo allemaal om in een patroontje. En ik word er helemaal rustig en kalm en relaxed van. En dan, ja, gewoon. Ja, Ja. ja, ik snap het wel een beetje. Ja, dacht ik al. Esmeralda, heb jij een guilty pleasure? Nou ja, ik hou gewoon heel erg van een klein beetje sexy time. Ja. En wat bedoel je daarmee? Sexy Nou, time? ik heb een leuk keldertje laten bouwen onder mijn villa. Oh, En nou ja. en wat heb je daar ophangen? Posters van Tom Cruise of Nou, zo. ik denk geen posters. Onder andere posters. Ja, zie je. Ja. Maar ook iets met metaal of zo. Metaal, ja. Ketting of zo. Kettingen, ja. Oh. Latex. Nou, dat is... Latex, Later. leer, ritsen. Nou, oké, we gaan even naar Jean-Claude. We gaan even naar Jean-Claude. Heb jij een guilty pleasure? Mijn guilty pleasure? Ik zou zeggen oude vrouwen. Dat vind ik wel, Met niet parels, hè? met parels. Niet elke dag, maar soms eentje. Dat is toch, dat doet goed. Dat doet een man goed. En ik hou ook van witte chocola. Oh, ja. Dat kan. Ja. Ja. Ik snap dat ook wel. Hij zoekt gewoon Witte die chocola wijsheid. of de oude vrouwen? De oude vrouwen, ja. Maar stel, er komen dadelijk mensen die zeggen van... Hey, ik wil wel een keer met die op date. Zouden jullie dat dan doen? Nou, ik heb afgelopen zomer nog gedate. Oh, ja? Ja, was bij een meertje stilstaand water. Stikte van de muggen, dus ik heb alles flink in de date gedaan. Oh, ja. Ja, Dat zal wel lekker ruiken. Is ook een man met humor, hoor. ja precies. Ja, Ja. daar hield jij van, hè? Humor, ja. Nou, dan gaan we naar de laatste vraag. Even kijken, wat heb ik hier mooie staan? Wat is jouw grootste verlangen op dit moment? Jean-Claude. Mijn grootste verlangen op dit moment is een prachtige relatie met een bloedmooie vrouw. En eigenlijk gewoon de liefde. Ja, dat is wel mijn verlangen op dit moment. Ja. En jij, Johnny? Mijn grootste verlangen is om de lotto te winnen, een paar miljoen of zo. En de ervaring heeft geleerd, dan komen de mooie vrouwen meestal wel vanzelf. Maar zijn het dan wel vrouwen die echt van jou houden? Is dat belangrijk? Ja. Ja, dat ligt Nou, eraan. nou, Liefde net of lust? Kun je ook gewoon afspraken over maken. Ja. Ja, natuurlijk. Ja. Kom je even langs? Ja. Ik ga zo bijna denken dat ze het hier over de liefde hebben.
Is dat niet zo? Je bent wel bij het programma First Dates hè, van Kletsklanka, hè, toch? Ja, ik heb het goed, hè? Toch? Ja, tuurlijk, tuurlijk. oké. Oh, en dat gaat over de liefde. Natuurlijk. Het is Valentijnsdag vandaag. Ja. Maar goed. Oh shit, ik moet nog bloemen kopen. Oké, Esmeralda, heb ik nog één vraag voor jou. Wat maakt jou anders dan anderen hier aan tafel? Nou ja. Mag ik dat over mezelf zeggen? Ja, dat mag. Ja, kijk, ik ben gewoon een hele leuke vrouw. Humor, actief, intelligent. Ja, wat wil je nog meer?